Een groot part van de regio is altijd in de ban van het kabit zitten. Hek in Kolm lette het startschot om 8 uur. Een ploeg van zo'n 30 meesken zit erop los, maar dat wien er net altijd zo volle. Dat is een beetje van de oor aan de 4 wie denk ik. Vooral mijn intent en alles erbij, zeg maar. En muziek en live muziek. Ja, dat is natuurlijk mooi. Het leeft hier wel. We zijn hier ooit een paar hier begonnen en hier was ook niks. Een lietse partytent en nu hebben we dit staan. Ja, dat zijn juist direct. Dat had gewoon dat jou een goed gevoel. Het kabit zitten is meer dan alleen nog knallen. In Kolm hebben ze dit hier zelfs optredens van onder oren Stijn Land. Je houdt een goed gevoel. Ik bedoel, we zijn maar in een ploegje bezig om dit te organiseren. Wij waren met een ploeg van 6 organiseren we het. En ik ben met 30 man die, we hebben mijn kabit zitten. Dus ja, trots gevoel. Ja, het is gewoon een leuke dag. Maar net steende dat het grutte wordt, gaat het om de knal. Het is gewoon een combinatie van, we nou ik een Nike-kanon maken. Nou, dat houdt echt een ontiegelijk dikke knal. Dus ja, dat is super. En het feestvieren, die had bij elkaar. Dus ja, leuk. Maar zonder de knal geen feestje. Precies.